Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Als je deze video interessant vindt, geef een duim en schrijf je in, abonneer je op dit kanaal. Ik ga het hebben over de implicatie van de twee speeches die zijn gehouden door Amerikaanse vertegenwoordigers. Pete Hegseth en J.D. Vance. Die zijn in Europa, die hebben twee speeches gegeven en die twee speeches waren walgelijk, waren slecht, het was triest. Het zijn rookie mistakes, zeggen de Republikeinen in Amerika zelf. Het zegt mij, de inhoud zegt me niet zoveel, laat ik het zo zeggen. En inderdaad, rookie mistakes kan je zeggen. Ik denk dat het gewoon incompetentie is. En niet alleen van die politici die enorm nieuw zijn, net in hun functie, maar ook van de staf die ze dus hebben. Blijkbaar hebben ze zoveel ambtenaren weggejaagd of ontslagen dat ze alleen maar nitwits hebben. Zo'n speech, zulke speeches schrijf je niet en laat je niet door jouw functionaris uitspreken. Maar wat spreekt eruit? Want dat is wel belangrijk. Die speech zelf boeit echt niet. Maar wat spreekt eruit? Nou, een van de dingen die heel duidelijk is geworden, is dat Trump geen enkel politiek doel heeft met de oorlog in Oekraïne. Het enige wat hij wil, is dat hij heel snel voorbij is. Dat hij kan zeggen, kijk eens, ik heb vrede gebracht. Hoe stabiel die vrede is, boeit hem niet. Hij wil daar dat die oorlog stopt, puur om daar zelf dan te kunnen zeggen van, ben ik geweest, ik heb die vrede gebracht. Dat we daarna 5 jaar later een wereldoorlog hebben, dat boeit hem niet. Wat dat betekent is in feite dat Europa moet zeggen van, hé Amerika, wat jij wil, het boeit ons niet. Wij hebben wel een politiek doel en wij steunen Oekraïne totdat dat politieke doel gehaald is. En wat zou dat politieke doel moeten zijn in mijn ogen? Het is heel simpel. Ik denk dat je gewoon strak moet vasthouden aan de grenzen van de Oekraïne in 1991. Dat is een helder doel. Dan kan je altijd nog zeggen, we gaan nog ergens proberen om, als het nodig is, toch tot een compromis te komen. Maar ik denk niet dat het nodig is. Rusland is nu echt heel erg ver heen. En we zien dat doordat bijvoorbeeld ezels aan het front, en bedoel ik niet soldaten, maar echt ezels die dus de logistiek moeten regelen. En we zien dat doordat de aanvallen steeds minder gevechtsvoertuigen gebruikt worden. We zien ook dat van de week 128 artilleriestukken van de Russen werden in 1 dag vernietigd door Oekraïne. Dat lukt je niet als je eigenlijk op je laatste benen loopt. Het lukt je wel als Oekraïne zijnde als je tegenstander op zijn laatste benen loopt. En die Russen lopen op hun laatste benen. En nu komt Trump en zegt, ik wil vrede, maakt me niet uit. Nee, zo werkt dat niet. Europa moet nu zeggen, bekijk het dan maar Amerika, dan stap je maar uit, dan gaan wij verder. Dan duurt die oorlog langer, dan kost het meer leed, dat is zo. Maar de volgende wereldoorlog komt eraan als we nu niet afrekenen met Rusland. Want Rusland, als die wint, als die dus delen van Oekraïne krijgt, dan zullen ze de rest van Oekraïne ook willen hebben. En dan stoppen ze niet bij de grens. En we zien eigenlijk nu dat Rusland ziet dat Amerika het niet boeit en Europa nog zoekt naar, wat zijn wij nou zelf iets? Betekenen wij iets of gaan wij weer aan de leiband van Amerika lopen? En de aanslag op de kerncentrale van Tsjernobyl is het Russische verhaal van, dan gaan we eens kijken hoe sterk ze nog staan met z'n allen. Wij gaan gewoon iets doen wat pertinent echt onacceptabel is. Wij gaan een kerncentrale rechtstreeks aanvallen. En dan gaan we eens kijken wat er gaat gebeuren. Nou, er gebeurt dus nu helemaal niks. En dan zie je dus dat Rusland nu het gevoel heeft van, wacht even, wij kunnen heel ver gaan, want Amerika boeit het niet. En Europa heeft geen stem om te zeggen van, wij doen daar wat aan. Nou, dat moet echt veranderen. Rutte probeert nog een beetje de lieve vrede te bewaren binnen de NAVO. Ik denk dat hij daar onderhand mee moet stoppen en dat hij zijn ballen terug moet zoeken en zijn ruggengraat ook. En daar toch moet zeggen van, wacht even. Dit moet nu anders. Amerika, jij valt in lijn of er zullen straks 2 NAVO's zijn. En misschien is dat wel het beste. Misschien moeten we als Europa wel zeggen van, oké, dan doen we het zonder Amerika. Dan hebben we Canada, dan proberen we Australië, Nieuw-Zeeland er nog bij te krijgen. Misschien Japan ook. En dan blijft het maar bij dat en geen Amerika. Als dat zo moet, dan moet het maar. En dat betekent dus ook dat we geen wapens meer in Amerika gaan kopen. En dat we dus echt zeggen van, we gaan het zelf ontwikkelen. En ik denk dat dat heel goed is om dat te doen. En dat dan ook in samenwerking met Oekraïne. Want Oekraïne heeft een enorme ervaring nu
met de wapens die ze nu gebruiken. Kijken we naar bijvoorbeeld de drones, kijken we naar de aangepaste wapens die ze nu echt op deze oorlog ontwikkelen. Daar kunnen wij wat van leren. Daar kunnen we ze mee helpen om dat te ontwikkelen. En wij kunnen daar dan zelf ook onze wapens mee ontwikkelen. Het is triest dat we wapens nodig hebben. Ongelooflijk triest, want hoeveel welvaart hadden we kunnen creëren met al dat geld wat nu verloren gaat in die oorlog. Maar die oorlog is een realiteit. Rusland is hem begonnen om Oekraïne te veroveren. Alle bullshit eromheen, die telt niet. Het is een veroveringsoorlog en dat zal moeten worden gestopt, want anders stopt het niet bij Oekraïne. En we zullen dus als Europa moeten zeggen van Amerika, je kan willen wat je wil. Trump, je kan willen wat je wil. Je hebt niets te zeggen over deze oorlog. Jij bekijkt maar wat je met Poetin bespreekt, maar wij zetten die oorlog door totdat we onze politieke doelen bereikt hebben. Want zonder politiek doel deze oorlog beëindigen betekent dat Europa gewoon keihard in gevaar is en dat Rusland weet dat Amerika ons gewoon laat stikken. Het Amerika van Trump is niet het Amerika onder Biden of onder Obama of onder Bush. Het Amerika onder Trump is een heel op zichzelf gericht Amerika die scheid heeft aan wat Europa is. En dat blijkt ook dan wel uit die inhoud van de speeches. Dus wij zullen als Europa toch onze ruggengraat, net zoals als Rutte, moeten zoeken. En toch kijken van hoe gaan wij hier rechtop staan. En er wordt zonder dat het doel van Europa en uiteraard Oekraïne, maar ik denk dat de doelen van Oekraïne en Europa redelijk gelijk lopen. Zonder dat dat doel bereikt wordt, komt er geen vrede. Dat zal heel helder moeten worden gemaakt aan zowel Poetin als Trump. Want Trump en Poetin staan aan één kant. En Oekraïne en Europa staan aan de andere kant. En nou is het voor Oekraïne te hopen dat Europa dan daadwerkelijk ook iets voorstelt. Ja, dat laatste, dat kunnen we alleen maar hopen, want tot nu toe heb ik dat niet gezien. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Moet je wel ingelogd zijn in je account, anders werkt dat niet. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe. Deze video wordt gesponsord door Maarten Verheijen van Beurs.com. Maarten Verheijen publiceert al 25 jaar de meest gelezen wekelijkse nieuwsbrief voor beleggers in de lage landen. Zijn eigenzinnige analyses worden gelezen door maar liefst 64.000 beleggers. En deze beleggers werden een hele lange tijd geleden al een jaar op voorhand geïnformeerd over de naderende kredietcrisis. Ze kregen in 2013 het advies om bitcoin te kopen en toen deed bitcoin nog maar $100. Ze verdienden 831% aan een belegging in rhodium. Dus als jij die wekelijkse nieuwsbrief ook graag wil ontvangen, ga dan naar beurs.com en schrijf gratis in. Samen met die nieuwsbrief ontvang je ook gratis het e-book Eindspel van ons financiële systeem, het e-book De Slag om de Petrodollar en het pas verschenen rapport De Beste Belegging die je nu kan doen.